Zie, dat klopt. Het is zo dat het gaat gewoon om georganiseerde misdaad. Ja, en nou ja, wat we nu ook laten zien is dat wij Koeman Duro ook optreden. Dus dat we echt stevig anticiperen. En ook, nou ja, het gaat veel verder dan alleen dit moment. We hebben de afgelopen weken al vaker grote hoeveelheden drugs onderschept. En nou ja, goed, het is gewoon eigenlijk een strijd waarbij we dus met onderzoek en onderzoeksteams nou ja, hierop acteren. En vooral laten zien dat we waakzaam zijn. En dat we ook optreden, dat we ook kunnen optreden. Hè? Want dit past niet bij, we accepteren dit niet. En we zullen altijd zorgen dat we dit tegenwerken. En dat we, nou ja, optreden. Zeker, en zeker ook onze partners, hè? Dus Warmers Costa, we proberen dat ook uit te zoeken. Er is niet een eenduidig antwoord op. Pero wat ik wel zou willen zeggen, kijk, het is natuurlijk ontzettend triest hè, dat deze mensen zo ver gaan. Of dat ze in deze situaties verzeild raken en dat ze dus het risico nemen. Misschien uit wanhoop, misschien met andere intenties, maar dat ze dus hier naartoe gaan. Ik zeg liever, het zijn nog steeds mensen. Dus ik noem ze liever niet illegale, maar ongedocumenteerde. Ze hebben dus nou ja, eigenlijk geen rechtmatig verblijf op Aruba. En dan kun je hier ook niet verblijven. Dus we handhaven ook en we treden ook op. Maar de situatie voor de mensen, dus de menselijke kant, is natuurlijk heel erg triest dat dit gebeurt. Op dit moment wordt de Warmers Costa waargenomen door een commissaris van het KPA. Nou ja, goed, naar mijn weten gaat het is natuurlijk hartstikke zwaar, hè, want bij Warmers Costa is ook gewoon gewoon een organisatie met belangrijke processen. En zij doen ook ontzettend belangrijk werk. Mensen zetten zich in. Maar goed, het is wel zwaar natuurlijk. En het is ook zwaar voor de commissaris die dus aan de ene kant dit waarneemt en aan de andere kant ook gewoon nog de werk als politiecommissaris moet verrichten. Dus ja, we werken goed samen met elkaar. Dus dat is ook het belangrijkste.